pica, pica. Essa aqui tá pica, pica, corrida. Pica, pica, corrida, aqui não tem protocolo. Senta pra bobeira. Pica, pica, corrida. Pica, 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 pica. Essa aqui tá pica, pica, corrida. Pica, pica, corrida, aqui não tem protocolo. Senta pra bobeira. Pica, pica, corrida. Hey, pica-pica tá contente, mas feliz met jou. Wat ik kom, van zomer para Promevia, de Historia Stichting Pica-Pica, está organizar Moederdag, 8 de mei, de 2 horas para 6 horas, karaoke dag com DJ Shonan van passa, douche de ambiente, nos ambiente, seguro, canta malo, passa bom, nós também comida criollo, vou escorrer ou galinha, ou carne estobá, anto tabaitim, passapalo, boca duche, turcos, nos cosnan, completo boy, dag solamente nos se pede, boer, agora sim te custa completo mencionar, dus toma nota, 8 de mei, de 2 horas, 6 horas, maneira para me ribe flyer na Hoogvliet e adres te poni a possível não tem vervoer e se nota problema a sombra bota barra na metro Zalmplat 1 minuto bota cá nacional hasta Bayega mané bombocati dus toma nota 25 euro só para entrada a receita inclui boa comida criollo, maneira nossa está. Dus wie passa Moederdag? De douche ambiente, nosso ambiente. Anto prometo me novidade. Também tem 3 prêmios. E mama de mais lief e bom of e mama perfeito. Abo te decidir quem tá bom mama para abo. Dus, vem com amiga. Se botar também que vem em casa, é também potente. Dus, até meu número de telefone, Ribe Flyer, chama, reservar bocati, para sombra, começar. Lugar, tá limitado. Vai para a boqueta de fogo, para sua etabaita tremendo. Então, não conhecer, nos na já cerca. Seguro. Vamos dormir super cerca. De 8 de mei, amitei. Botam bete. Welkom, één en al. Dit is het programma Eigen Pad. Deze show bespreekt de onderwerpen van het menselijke bewustzijn, moraliteit, manipulatie, natuurwetten, het occulte en alle kwesties die de vrijheid van de mensen op aarde beïnvloeden. Mijn naam is Glenn Tram van thegreatworkexperience.com en ik ben je gastheer voor vandaag. Goedenavond allemaal, hoe gaat het? Goedenavond, dag Martis, dag Novel, dag Anna, dag Robert, dag Timberland. Hoe gaat het mensen allemaal? Bonocci, hoe gaat het? Bedankt weer voor het, Bonocci Anna. Bedankt weer voor het komen luisteren naar mijn verhaal
Vandaag gaan we praten over wat het eigenlijk betekent om ontwaakt te zijn. We hebben de afgelopen weken de Matrix uitvoerig besproken. En het idee is dat je dan zeg maar een idee krijgt dat niet alleen maar wat de Matrix, de boodschap van de Matrix is, maar ook om jou zeg maar beetje bij beetje zeg maar naar een bepaalde richting zeg maar te brengen. Want we gaan eigenlijk, we kunnen niet dit soort onderwerpen bespreken zonder het occulte te bespreken. Dus we gaan richting het occulte. Dus je gaat meer informatie, meer kennis uit die hoek gaan we eruit halen. En gaan alles proberen zo simpel mogelijk te houden. En ook op een kinderlijke manier, zeg maar, het over te brengen. Sommige dingen die kan ik niet zo 1, 2, 3 uitleggen. Dus dan moet je toch wel voorkennis hebben. Dus voor degenen die nog hier voor het eerst zijn, welkom. Maar ik adviseer je om eerst tenminste de vorige seizoen van Eigen Pad te gaan kijken. Maar het beste is natuurlijk ook om de podcast op mijn website te luisteren. Want daar krijg je ook heel veel informatie. Oké, dus laten we even starten. Even mijn sheets erbij pakken. Ja. Dus voor degenen die mij nog niet kennen of voor het eerst hier zijn. Je kan mijn werk vinden op thegreatworkexperience.com. Daar krijg je mijn podcast, artikelen, media. Je krijgt iets dat heet een RSS-feed. Ik denk dat ik binnenkort ook een soort van video ga maken op mijn website om mensen te leren navigeren op mijn website. Maar in ieder geval, je moet gewoon even kijken naar de menu. Je krijgt rechtsboven een soort van hamburger, noemen ze dat? Een hamburgermenu. Dan klik je daarop en dan krijg je dan zeg maar podcast, je krijgt artikelen en je krijgt podcast, artikelen en media. Media is beeldmateriaal natuurlijk en podcast hoor je alleen maar mijn stem. Oké? Dus welkom in ieder geval. Ik heb 3 boeken daar ook die je kan kopen die dan in principe dat bedrag, dat geld, die gaat voor dit werk. Mijn onderzoek, et cetera, et cetera. Maar het is in Nederland, Engels of Spaans. Dus je kan ook kiezen wat je leuk vindt. We moeten even heel snel hier doorheen gaan, mensen. Want we hebben echt een hele leuke programma voor je. Ik heb een hele leuke programma voor jullie samengesteld vandaag. Dus niet vergeten dat mijn werk een puzzelstuk is, kan je zeggen. Maar ik hou niet van het woord puzzelen, maar er is geen ander woord voor die ik kan vinden. Maar het idee is dat je dan, zeg maar, de kennis die je krijgt is ophopend. Het is niet iets dat je op zich, dus de informatie die je nu gaat krijgen, kan je niet op zich interpreteren. Je moet echt de informatie daarvoor ook weten en begrijpen. Daar gaat het eigenlijk om. Ja, dus we gaan vandaag heel veel van het occulte ook bespreken. Want ontwaken, zeg maar wakker worden, heeft te maken hiermee. Oké? Dus, en voor degenen die het leuk vinden, je kan ook gewoon je e-mail bij mij achterlaten op de website. Helemaal onderaan zie je dat. s2-promo.html. Dus de hele ding is https://thegreatworkexperience.com/ s2-promo.html. Daar kan je je e-mail achterlaten en met dat verhaal kan je dan 6 maanden Scribe D winnen. Scribe D is een soort van Netflix, maar voor boeken. Boeken en tijdschriften, etc. Oké? Laten we even kijken. Realiteitscheck, daar hou ik van. De waarheid vertellen aan iemand aan het huilen, zeg maar, de waarheid vertellen en iemand aan het huilen maken is beter dan een leugen vertellen en iemand aan het lachen maken. Ja? Dus ik ga dingen bespreken nu. Veel mensen gaan het niet leuk vinden weer. Dat zal kunnen. Maar ik heb zoiets van, hou een open geest. Ja, tenminste. Geef jezelf een kans. Ja? Paulo Coelho die heeft dit geschreven. Ik vind hem... ik hou ook van Paulo Coelho. Ja, ik vind hem echt een prachtige schrijver. En hij heeft dit gezegd. En ik vond het eigenlijk een hele mooie citaat van hem. Dus daarom wou ik het even lekker delen met jullie. Want soms is het beter dat je jezelf in de spiegel kijkt en de waarheid... Kijk, mijn bedoeling is niet om mensen pijn te doen. Mijn bedoeling, en ik wil ook niemand beledigen.
Mijn bedoeling is de informatie aan jou geven en denk over na. Geef jezelf een kans. Stoppen met jezelf leugens te vertellen aan jezelf. Want daar gaat het om. Wij vertellen vooral aan onszelf heel veel leugens. Aan mij liegen heeft geen zin, want ik heb niks aan. Als je aan mij liegt, prima. Ik voel het niet. Maar je doet jezelf pijn. En daar gaat het eigenlijk om. Dus leerbaarheid vind ik altijd een hele leuke om te vertellen als een soort van caveat. Dus rigide twijfels, naïviteit en goedgelovigheid hebben we hier niet nodig. Als je goedgelovig bent, dan ga je niks leren. Want je gaat gewoon alles geloven wat ik zeg. Als je te naïef bent, ga je dat ook doen, goedgelovig. En rigide twijfels gaat ook niet werken. Dus dan zou ik zeggen, stoppen nu, ga gewoon iets anders doen, Netflix kijken of zo. En dat heeft voor jou, het is verspilling van tijd. Maar als je een open geest hebt en je wil iets nieuws leren en tenminste beter doen dan nu, dan zou ik zeggen, blijf maar gewoon kijken. Thema voor vandaag, wat betekent om ontwaakt te zijn? We hebben van alles besproken al, wat is de matrix? We hebben besproken, dat is dan het controle van je perceptie, van je menselijke gedachten. Ja? Ja, Anna zegt met leugens kom je nergens. Ja, dat klopt. Je moet eigenlijk jezelf de kans geven en eerlijk zijn met jezelf. Niet met mij, niet met je broers, niet met je man of je vrouw, met jezelf. Nou, daar begint het eigenlijk, de veranderingen. En dus de matrix is het veranderen van je perceptie, hoe je denkt, hoe je dingen bekijkt. En waarom zijn we in de matrix? Dat heeft te maken met het verhaal van oorzaak en gevolg. Dus dat wij eigenlijk zelf degene zijn die deze conditie hebben voortgebracht. Dus dan zijn wij de enige we zijn ook de enige die het ook kunnen veranderen. Ja? Dus er is niemand anders die dit slaventoestand van ons, waarin we nu in zitten, zeg maar. Niemand gaat het komen en ons hieruit halen. Wij moeten het zelf doen. We hebben alle informatie, we hebben alles wat we nodig hebben om het te doen. De enige wat we moeten hebben is begrijpen en doen. Dat is het eigenlijk. En dit is dan de antidote, de tegengif eigenlijk. Wat je kan zeggen. De tegengif is bewustzijn. Bewust worden. En ik ga vandaag ook een klein beetje erover hebben. En hoe komen we uit de matrix? Daar hebben we vorige week uitvoerig ook over gehad. Dat heeft te maken met moed. Iemand heeft mij verteld van, je bent vergeten te zeggen moed. Je moet moed hebben en doorzettingsvermogen hebben. Dat klopt. Moed is een hele grote deel van het verhaal. Je moet moed hebben en doorzetten. En doorzetten door het juiste continu te kiezen. Dus het juiste, in wijsheid handelen. Oké? Dus laat me even kijken. Dit zijn de 4 films voor degenen die nog niet hebben gekeken. Die kan je dan zeg maar heb je nog de tijd om alle 3 of alle 4 te gaan kijken. Want we hebben alle 3 al besproken, de eerste 3. En over 2 weken ga ik de laatste bespreken. Wat het eigenlijk betekent. Dat heeft meer te maken met wat is je doel in het leven. En dat is ook een hele belangrijke film. Volgens mij is een van de belangrijkste. Wat is je doel? Ja? Dus laat me even kijken. Dus niet vergeten dat dit zijn allemaal allegorieën. Dit zijn, sorry voor dat mensen. Ik heb hier altijd heel veel lawaai soms. Ja, dus niet vergeten dat het verhaal eigenlijk, de verhalen van Matrix, de film Matrix een allegorie is. Dat is een verhaal, gedicht of afbeeldingen die kan worden geïnterpreteerd om een verborgen betekenis te onthullen. En het woord verborgen is heel belangrijk, omdat het gaat over occulte kennis. Ik ga zo direct uitleggen wat occulte is, daar ga ik nu niet erover hebben, want het zit al in de presentatie zelf. Dan ga ik het nog een keer in verdiepen voor jullie. Ja, dus het heeft te maken met ook meestal een morele of een politieke agenda. En ik zou zelf zeggen dat het allebei heeft in de Matrix. Niet alleen maar moreel, maar ook politiek. Want politiek heeft te maken met het omgaan met elkaar. Daar heeft het mee te maken. En het omgang, en ik zou zelf daarbij zetten, want in het normale vandalen zou je alleen maar vinden het omgaan met elkaar en het omgaan met een groep mensen, hoe met de goederen en et cetera, zeg maar, verdeeld worden, et cetera. Dat zou dan de betekenis van de politiek
zijn, als we dat bekijken vanuit het optiek van het woordenboek. Maar in principe zou ik ook nog erbij zetten de omgang met ons en de natuur. Dus niet alleen maar met de mensen, maar ook met de natuur. En dit is iets dat heel vaak vergeten wordt in onze gedrag. Want wij willen dat de regering de natuur regelt, maar dat werkt niet zo. Het was nooit zo, het is vandaag niet zo, het zal ook nooit zo zijn in de toekomst. Ja? Want wat wij willen heel vaak is onze verantwoordelijkheid overdragen aan een derde partij. Dat werkt ook niet zo. Ja? Het werkt niet zo en daarom zijn deze dingen ook niet eens legitiem. Oké? Dus de eerste film gaat over wat is de Matrix? Daar hebben we het net ook over gehad. Waarom zijn we in de Matrix? Doordat wij zeg maar niet begrijpen, natuurwetten niet begrijpen. We begrijpen niet dat er iets bestaat als oorzaak en gevolg. Misschien weten we ervan, maar we weten niet hoe ze werken. En omdat we niet weten hoe ze werken, kan jij niet automatisch in harmonie leven hiervan. Dat gaat niet, want je begrijpt het niet. En heel vaak gaan we juist tegenin. En dat is al het gevaar, want dat betekent dat je tegen krachten ingaat die je niet tegenin moet gaan. Ja? Want dat veroorzaakt, deze krachten die geven jou kansen en kansen en kansen. Op een gegeven moment gaan ze hun werk doen. Ja? Dus dat moeten we mee goed oppassen. En hoe komen we eruit? Dat is door moed en wilskracht. Dat is de twee ingrediënten. En uiteindelijk in harmonie leven met natuurwetten. Daar gaat het om. Zo komen we eruit. Ja? Met moed en staan voor waarheid. Staan voor waarheid. Een stem worden voor waarheid. En nee zeggen tegen kwaad. Want daar gaat het om. Dus, en dan straks, over 2 weken gaan we praten over wie ben je, zeg maar. Dit is de 4e film. Het gaat over wie ben je, wat is je doel. Dus de drie laatste films zijn meestal ook degene die het minst populair zijn. Omdat het te maken heeft met het verandering van jezelf. Dat is het probleem. Mensen houden niet van om in de spiegel te kijken. Het doet pijn. Ja? En ik begrijp het ook, want dat had ik ook moeten doen. En dat doet pijn, ja, dat doet pijn. Maar het is iets dat je toch moet doen. Want anders, dan groei je niet. Ja? En je hoeft niemand erbij te betrekken. Je kan toch zelf in de spiegel kijken en je kan eerlijk zijn met jezelf. Want daar gaat het allemaal om. Eerlijk zijn met jezelf. Ja? Dus vandaag gaan we praten over ontwaken. Wat betekent het om echt wakker te zijn? Ja? Daar gaan we vandaag erover hebben. En ik ga beginnen met deze foto. Dit is dan wat we noemen dan de stellar man. De stellar man. Ja? Het is de sterrenman, kan je zeggen. En dit is heel belangrijk om te begrijpen. Omdat, waarom heb ik deze thema gekozen? Omdat ik loop rond en ik hoor van alles. En heel veel mensen, sommigen denken dat ze wakker zijn. Sommigen denken dat ze hoge bewustzijn hebben, et cetera, et cetera. En soms ben ik heel erg teleurgesteld om achter te komen dat ze niet echt weten wat het allemaal om gaat. En daarom is dit ook zo belangrijk. Want ik wil een klein beetje jullie een beetje leiden, een beetje een idee geven waarover het wel gaat. Ja? Maar heel vaak moeten we onze voeten hier op aarde behouden. Dus we moeten niet te veel zweven. Daarom is de stellarman zo belangrijk, want het geeft het idee van mijn hoofd is in de hemelen. Dus ik denk wel over de natuurwetten, de spirituele wetten. Want natuur komt van het woord nater in het Egyptisch. En dat betekent divine of goddelijk. Ja? Of geestelijk. Ja? En natural law, dus natuurwetten, betekent eigenlijk geestelijke wetten, spirituele wetten. Dus natuur in het zin, daar gaan we ook erover hebben ook soms, zo direct. In het echt betekent, is de natuur ook gewoon geest. Maar dat ga ik zo direct uitleggen. Dus het idee is dat je je hoofd, de hemel, houdt. Dus continu denkend aan deze wetten. Continu, met alles wat je doet. Zorg ervoor dat je in harmonie bent met die wetten. In alles wat je doet. En dan maar, je zit nog steeds met je voeten op de grond. Dus je gaat niet zweven. Dus jouw antwoorden moeten ook niet zweverig zijn. Je moet concreet zijn, je moet begrijpen. Het has to make sense. Oké? Dat is dan de eerste gedeelte van het geheel. Daar wil ik naartoe, want heel veel mensen, als ik met hem praat,
Dan zitten ze te veel te zweven, praten ze over meditatie. Dat is ook nodig, maar het is niet alles. Ja? Dus dus ik ga beginnen. Wakker zijn betekent weten over het occulte en begrijpen dat het zowel lichte als donkere aspecten heeft. Dit is iets dat heel belangrijk is om te begrijpen. Als ik praat over het occultisme, ja, wat is het occulte eigenlijk? Als ik hierover praat, heel veel mensen die schrikken. Weet je, duivels. Ja? Laatst had ik ook met iemand erover gehad en eigenlijk ben je ze meteen kwijt. Want op het moment dat je dan het woord alleen maar gebruikt, boem, weg. Dit is, in de kern ben je gewoon helemaal gemanipuleerd en geïndoctrineerd om dit überhaupt te denken. En je geeft jezelf niet eens een kans. Niet eens een kans. En je rooft jezelf van je eigen vrijheid. Als je niet begrijpt wat occulte überhaupt is. Het woord occult is afgeleid van het Latijns woord occultus. Dat op zijn beurt weer van een ander woord occultare komt. Maar het is in het Latijns. Ja? Het occulte betekent aan het zicht onttrokken. Ja? Verborgen houden. Geheim houden. Beide komen vanuit het Latijnse woord oculus. En oculus betekent zicht. Kijken. Zien. Het heeft te maken met het mate waarin jij ziet. Op het moment dat je, als ik deze informatie naar buiten breng, het is niet meer occult voor jou. Ja? Maar voor de rest van de wereld nog steeds. Oké? Dus hier breng ik dan zeg maar de piramide, hoe onze wereld eigenlijk in elkaar zit. En ik heb het ook geprobeerd een beetje te visualiseren. En dan zie je helemaal beneden, op het grijze stukje daar, daar zit dan zeg maar de populatie, of de normale populatie, of wat ik dan gewoon noem de slaven. Ja? En daarboven, bij de blauwe, is dan de militaire groep. Daarboven is de priesterklasse. Er zijn alle type priesters van alle soorten kerken. De paus zit daarin. Alle leiders van islam zitten allemaal in dat verhaal daar. Van de Boeddha, allemaal zitten daar. En dan heb je boven de aristocraten en regeringen. En dan daarboven, bij dat puntje daar zitten wat ik noem dan de donkere occultisten. Dus ik hoop dat dit nou nu stuk bij stuk duidelijker wordt. Want je hebt dan de lichte occultisten en de donkere occultisten. Je zal de lichte occultisten eigenlijk nooit daar in de puntjes vinden. Ja? En wat houden deze donkere occultisten dan verborgen? Ze houden dan bepaalde kennissen verborgen. Oké? Ik ga dan even uitleggen welke type kennis er zijn. Welke kennis verbergt het occulte? Zeg maar eigenlijk zelfs de donkere occultisten. Welke kennis houden ze verborgen? Oké, je staat er niet bij stil dat die lagen van piramide ons beheersen. Ja, dat is het eigenlijk. Als we dan terug gaan kijken. Je ziet daar gewoon dat we zitten helemaal beneden. Ja? En er zijn informatie die ze ons niet vertellen. Ja? En deze informatie, dus ik noem mezelf ook geen lichte of donkere occultist. Ik ben meer een de-occultist. Dus ik pak het occulte en ik breng het naar voren zodat jij begrijpt. Zodat jij zelfstandig als een soevereine mens kan gaan fungeren. Kan gaan functioneren in de samenleving. En verantwoordelijk wordt. En volgens de natuurwet kan leven. Want als je die informatie niet hebt, hoe kan je dan zeg maar volgens de natuurwet leven als je niet eens weet wat het is? Ja? Dus die gat probeer ik dan te vullen. Dat is dan eigenlijk een beetje mijn missie nu met deze programma. En alles wat ik dan naar buiten breng. Dus het occultisme omvat en verbergt twee lichamen van kennissen. En je gaat zien, het omvat alle kennis van de universum. Ja, that's a bold statement. Dat is echt inderdaad, dan moet je ballen hebben om te vertellen. Maar het is gewoon zo. Je omvat alle kennis, ja, nogmaals zeg ik dat, die je maar kan bedenken. Het gaat over de kleine arcana, in de linkerkant, waar je dan zeg maar de dwaas ziet. Ja, ik heb net besproken met het team van Pika Pika. Ik denk dat dit vervolgenseizoen gewoon gaat beginnen met de tarot. Ja, om jullie zeg maar deze kaarten een beetje uit te leggen en dan ook nog eens een keertje interactie krijgen met jullie. Dat zal wel leuk zijn, denk ik. Ja, en want ik vind de tarot een hele mooie, het is een boek eigenlijk. En het is een hele mooie boek om te begrijpen hoe de bewustzijn zeg maar zich ontwikkelt. Daar gaat het om. Het is een boek om je te vertellen hoe de bewustzijn ontwikkelt.
Ja? En dat ook als persoon, maar ook collectief. En de rechterkant zie je dan de wereld. Ja? De kleine arcana gaat om de innerlijke wereld. Wat we ook noemen in het occulte, de microcosmische. Ja? Het heeft te maken met de kennis van het zelf en de menselijke psyche. Ja? Wat laat je doen wat je denkt dat jij, zeg maar hetgene wat je denkt dat jij hebt bedacht, wat trigger je om dingen te doen eigenlijk? Ja? Oh nee, Farida, dankjewel voor het komen zelfs. Don't worry. Hoe gaat het, Farida? Alles goed wel, hè? Ik hoop het wel. Ja, dus het gaat om de kennis van jezelf. De menselijke psyche en hoe deze werkt. Daar gaat het om. En als ik die kennis heb en jij hebt die kennis niet, dan kan ik jou manipuleren. Zo werkt het. Oké? En dan heb je dan aan de rechterkant heb je grote arcana. Het heeft te maken met de buitenwereld, de macrocosmisch. Ja? Kennis van natuurwetten. Ja? De universele morele wetten. Ja? En de natuurwetenschappen. Daar gaat het om, over wetenschap. Wetenschap, wat wij dan wetenschap noemen, in de normale zin van het woord. Daar gaat het eigenlijk om. Maar met rekening houdend op natuurwetten. Daar gaat het, en nu is de natuurwet bijna in alle wetenschap die tegenwoordig naar voren gebracht wordt natuurwet aan de kant gezet. Want we willen niks van horen. En dat gaat ons in heel veel problemen. Dat is hetgene waarom we in zoveel problemen zitten. Ja? Want wij denken dat wij kunnen leven en in totale onwetendheid. Eigenlijk is dat niet eens onwetendheid. We negeren totaal deze wetten. En denken dat het allemaal goed komt. En dat gaat niet zo werken. Dus het innerlijke en de buitenwereld. Daar gaat de kennis. En als je goed over nadenkt, het omvat alles. Ja? Dus daar gaat het helemaal om. Kijk, dit is de realiteit, zegt hij. Hebben voor ons alles verborgen. Hoop dat mensen zijn ogen open doen. Ja, Timberland. Dit is het punt. Dat ze houden deze dingen verborgen. En ik ga je nu vertellen waarom ze verborgen houden. Waarom is dergelijke kennis voor de mensheid verborgen gehouden? Ja? Dit is ook tweedelig. Dit heeft ook twee antwoorden. Je hebt het antwoord van de lichte occultisten en de donkere, duistere occultisten. De antwoord van de duistere occultisten hielden opzettelijk, of houden nog steeds opzettelijk, de occulte kennis verborgen om een machtsverschil te creëren en in stand te houden tussen degenen die de kennis bezitten en degenen die er niet van op de hoogte zijn. Dus als ik weet dat ik jou door bepaalde dingen te doen psychisch kan manipuleren, jij begrijpt het niet eens en je doet het gewoon, ja? Dat is wat ze willen. Dat is wat ze willen. En ze doen het elke dag. Elke keer als je op televisie kijkt, zijn ze mee bezig. Als je niet bewust bent, dan val je erin hoor. Je kan het niet eromheen, want het gaat om wetten. En dat is wat wet betekent. Het is bindend. Een wet betekent bindend. Niet een menselijke wet. Een natuurwet. Want een menselijke wet is de neppe versie. Ja? Dus een neppe versie kan niet bindend zijn. Ja? Ik praat over de echte natuurwetten. Dat zijn bindend. Je kan een opinie erover hebben. Je kan wel omhoog springen, omlaag springen. Je kan alle kanten op gaan. Doesn't matter. Ja? Je krijgt wat jij zaait. Klaar. En de lichte occultisten, hun antwoord is namelijk dit. Ja? Ze hebben de kennis verborgen om te voorkomen dat deze volledig uitgeroeid worden tijdens buitengewone draconische tijden. Dat zijn eigenlijk tijden waar je dan met het minst mogelijke actie heel zwaar gestraft wordt. Ja, draconisch noemen ze dat. Ja, als je dan een beetje gruwelijk, heel gruwel en heel onnatuurlijk mensen gaan zitten straffen voor kleine dingen die ze doen. Bijvoorbeeld, ik praat nu eventjes aan de televisie. Dan gaan ze me straffen voor 20 jaar, bij wijze van spreken. Want ik mag niet zeggen wat ik aan het zeggen ben, bij wijze van spreken. Dat zijn draconische tijden geweest die dat soort dingen wel aan de hand waren. Dus die dingen waren, zeg maar, heel erg... de mensen, zeg maar, de heersers waren heel erg hiermee bezig. Ja? En om te voorkomen dat deze informatie ook in de handen valt van de donkere occultisten.
Ja, het is een goede vraag. Even die vraag van, hebben beide occultisten exact dezelfde kennis? Ja, ja. Alleen, ze gebruiken het anders, omdat ze andere motivatie hebben. Ja? Bijvoorbeeld een donkere occultist zal zeggen van, heeft een gedachtegang van, heel vaak van epigenetics. Misschien ga ik een beetje te snel naar voren, maar epigenetics heeft te maken met genetica. En niet eens epigenetics, eugenics. Ja, ik ga een beetje voor. Epigenetics en eugenics ga ik ook een keertje uitleggen. Maar eugenics means dat ze dan bezig zijn een soort van perfecte ras te creëren. Een beetje het idee van de Tweede Wereldoorlog in Duitsland, waarom ze dan alleen maar blauwe ogen en blonde mensen wouden achterhouden op de wereld op een of andere manier. Dat hun de perfecte ras was, een beetje het idee wat Hitler wou hebben. Dat is ook wat ze nog steeds mee bezig zijn, maar ze doen het op een andere, heel subtiele manier. Misschien niet eens door een ras qua in de terminologie van blauwe ogen, maar misschien wel werken naar het perfecte mensheid. Dat is de reden ook waarom ze dan chips maken, om mensen supermensen te maken, et cetera. Dat zijn eugenics agenda. Oké? Dat idee van, de creator heeft het niet goed gedaan. In fact, he sucked at it. En dan wij zogenaamd zijn slimmer dan hem. En wij gaan het nu verbeteren. Dat is een beetje het idee. Oké, dus nu weten jullie waarom deze twee kennissen verborgen gehouden worden. Ik ben meer een de-occultist. Ik vertel je juist vrij uit. Ja, alles. Dat is ook mijn doel. Alles wat ik krijg, alles wat ik weet, die komt op de show hoor. Dus wakker zijn betekent weten dat de waarheid objectief en enkelvoudig is. Hier hebben heel veel mensen problemen mee. En dat waarheid onafhankelijk is van onze perceptie. En dit is de pijnpunt van heel veel mensen. Want de waarheid is enkelvoudig en objectief. Ja? Er bestaat niet zoiets als mijn waarheid, zijn waarheid of haar waarheid. Bestaat niet. Sorry. Er is alleen de waarheid. Er is maar één manier dat de dingen werkelijk zijn. Ja? Die afzonderlijk en onafhankelijk van de menselijke waarneming bestaan. Ja? Het is wat het is. Perceptie is dus geen realiteit. Oké? Dit is iets dat mensen moeten gaan begrijpen. Want omdat men denkt dat iedereen zijn waarheid hebben, dan krijg je dan verwarring. Dan krijg je letterlijk verwarring. Want de mensen gaan denken van, oh, ik heb mijn waarheid, jij hebt jouw waarheid, en dan moeten we gaan compromis sluiten op een of andere rare reden. Nee. Want we moeten altijd, als je een keuze maakt, moet je zeggen, wat is juist? En juist heeft te maken met waarheid. Het juist gedrag heeft te maken met de waarheid. Oké? En ik weet niet, dit heb ik ook best wel uitvoerig in seizoen 1 besproken, maar misschien komen we straks weer op terug, want het is wel heel belangrijk. De natuurwetten zijn waar, het zijn feiten. Ja? Bijvoorbeeld, omdat de zon elke ochtend zeg maar in de oosten omhoog gaat, ja, kunnen we een dag ervaren als een dag. Laten we het even zo zeggen. Of elektromagnetisme, of ik noem maar wat, zwarte kracht. Die dingen zijn natuurwetten. En die kan je wel je opinie erover hebben, maakt niet uit. Als je erin gelooft of niet, maakt helemaal niks uit. Ja? Wakker zijn betekent het ware zelf kennen en zijn verbinding weten met alles. Heel vaak denken we dat wij een individu zijn. Zijn we ook. Die verwarring over de waarheid hebben dat de donker ook is bedacht. Om een echte waarheid te verborgen. Ja. Het is een indoctrinatietechniek dat ze via Hollywood of via televisie of via nieuws. Heel vaak hoor je ze ook praten van, oh, dat is jouw waarheid. Dat is jouw waarheid. Nee, dat zijn of feiten of zijn ze geen feiten. Niet over mij. Anders moet je zeggen, het is mijn opinie. En dan mijn opinie heeft heel weinig te maken met de waarheid. Ja, het heeft gewoon te maken, je opinie heeft te maken met jouw perceptie. En je perceptie kan foutief zijn. En heel vaak is het ook zo. Oké? Dus dus het zijn inderdaad, deze gedachtegangen die worden dan zeg maar helemaal uitgesproken door de media, door zelfs boeken, New Age, vooral New Age boeken. Het is allemaal troep. Troep. Daarom ben ik hier om jullie uit te leggen wat het daadwerkelijk betekent om wakker te zijn. Ja? Je moet jezelf, je ware zelf moet je kennen.
begrijpen en respecteer het zelfbezit. Mensen mogen bezittingen hebben. Het mag. Je hoeft niet, maar het mag. Ja? En de soevereiniteit van hun bezit, zeg maar, van die persoon met hun bezit. Ja? Dus er kan geen enkele manier, met geen enkele mensenwet, op geen enkele manier, bezittingen van mensen ontnomen worden. Door geen enkele reden. Kan me niks schelen. Want het is heel erg satanisch zelfs. Oké? Dus we moeten hiermee heel goed mee oppassen. Ja, maar als je niet betaalt, dan moeten we er anders over naar, zeg maar, een andere structuur gaan introduceren door middel van je rechter hersenhelft. En dat is het creatieve gedeelte van iemand. Daar moeten we naartoe. We moeten een holistisch persoon met holistisch denkvermogen ontwikkelen. In plaats van alleen maar links of alleen maar rechts. Alleen maar creatief of alleen maar logisch. Zo werkt het niet. Ja? De ware zelf begrijpt dat de natuurwet en streeft ernaar om er ten alle tijden in harmonie mee te leven. Het begrijpt ware non-dualisme, ja, en streeft ernaar om in niet-tegenspraak te denken, in je emotie en in actie te komen. Dus wat ik bedoel daarmee is, de ware zelf is in harmonie met de natuurwet en de ware zelf is niet in een dualistische staat, zoals ik het zeg, in de 666-status. Dat betekent, je bent niet een beest, ja, die dan links of rechts zomaar gemanipuleerd wordt. Want wat je denkt, wat je voelt en wat je doet, is één ding. Ja? Hoe weet ik wat je zegt, wat de waarheid is? Ja? De waarheid die komt uit de natuurwetten. De natuurwetten zijn feiten, dat zijn de waarheden. Het zijn 7 principes, die heb ik besproken in de eerste seizoen. En ik heb ze allemaal besproken. Hoe je dan, zeg maar, uiteindelijk, als je ze begrijpt, dan ga jij begrijpen alle geheimen van het universum. Dan openbaart het universum zich eigenlijk naar jou toe. Ja? Dan word je een wijs persoon. Want dan ga je dan op de juiste manier handelen. En op het moment dat je op de juiste manier handelt, dan creëer je dan vreugde, orde en al die dingen. Daar ga ik ook zo over hebben. Ja? Dus de waarheid zijn de universele wetten. Dat zijn het. Wij moeten ons gedrag aanpassen, ja, volgens deze wetten. In harmonie met deze wetten. Ja? In feite, de universum wacht op ons om dat te doen. Zodat wij naar de volgende stadium van evolutie kunnen gaan. Ja? Maar zolang we dit niet... Er zijn basisdingen ook trouwens. Als je deze basisdingen niet begrijpen, dan komen we niet aan. Dan blijven we met onze problemen. Blijven we pijn hebben. Blijven we oorlog hebben. Blijven we al die dingen die we nu hebben, die lastig zijn en vervelend, die blijven we allemaal terugkrijgen. En zelfs meer. Ja? Dus we begrijpen en omhelzen en werken aan ware vrijheid. Niet de vrijheid die we zogenaamd nu hebben. We hebben nu geen vrijheid, mensen. Ja? Want de regering kan iets zeggen en dan komen de ordervolgers, zoals de politie en militairen, die komen ons lastigvallen. En dit is het probleem. Ze komen ons lastigvallen. Ze moeten gewoon met hun poten afblijven van mensen. Daar gaat het om. Hier gaat wakker worden om. Dat dit niet legitiem is en dat we hiermee moeten gaan stoppen. Ja? Dus de ware zelf heeft een wereldbeeld die weerspiegelt en begrijpt dat er geen echte scheiding is tussen het zelf en anderen. Dus als je anderen pijn doet, doe je jezelf ook pijn. Ik heb laatst ook iemand gevraagd van, oké, wanneer was de laatste periode dat jij hebt bijvoorbeeld geplant? Eten voor jezelf geplant. Wanneer was de laatste tijd? Heel vaak, heel veel mensen doen die dingen niet. Dus we hebben elkaar nodig. Dus als jij die boer pijn doet, dan ga jij het voelen in je mond hoor, of in je maag, zou ik zeggen. Ja? Dus dat is een hele lage manier om dit uit te leggen. Want in principe kan ik nog hoger gaan. Maar begrijp dat wij een eenheid vormen. Dit is een soort lichaam. En iedereen die maakt deel van dat lichaam. Maar het lichaam die moet niet te veel virus en kanker hebben. Daar gaat het om. En dan als je te veel verkeerde ideeën hebt, dan creëer je kanker in het lichaam. En virus, zoals in de Matrix. Ja, waar je dan ziet, Agent Smith is de gif. Ja, op het moment dat je gif hebt, wat gebeurt er? Die moet uitgeroeid worden. Ja, oké.
Universum begrijpt alleen ja. Nee bestaat niet in het universum. Net als een spiegelbeeld. Alles positief. Je stuurt naar boven, komt terug met een positief. Ja, ja als positief. Ja. Ja, dat is dan de wet van cause and effect. Dat is dan zeg maar oorzaak en gevolg. Dat klopt. Dus als je in je ware zelf zit, dan besta je niet in de ego-identificatie. Ga je zo direct uitleggen wat het allemaal betekent. En in je ware zelf probeer je alle geïnstitutionaliseerde geloofssystemen, ja, af te breken die de voortgang van het bewustzijn tegenhouden. Al deze dingen als politiek, geld, religie, die houden het bewustzijn in gevangen. Ja? Dit is het punt. Dit is het probleem. En je ware zelf is ook betrokken bij verlichting van lijden voor alle wezens. Dus je bent een zorgzame persoon. Je begrijpt dat pijn bij de een is ook pijn bij jezelf. Ja? Iedereen die zegt van ik kan me niks schelen, die zijn gewoon gebroken. Ze zijn gebroken en je moet een potje liefde zeg maar, gaan krijgen. En dit is dan de valse zelf. Dus ik heb je net gezegd over de ware zelf, dit is dan de valse zelf. Die zit in de ego-identificatie. Die zijn dit soort mensen. Begrijp of respecteert het zelfbezit en soevereiniteit van alle wezens niet. Ze begrijpen dat niet. Ja? Ze begrijpen niet dat ik en jij soeverein zijn. Ja, ze begrijpen dat niet. En dat mijn bezitting is. Daarom zijn ze zo. Dus hoe ze zijn. Ja? Gewoon Mongolen en idioten. Ja? Begrijp de natuurwet niet. En leeft daardoor in onwetendheid. En dan ook daarmee in strijd. Leeft in dualisme. Die denkt, ik en de rest maar stikken. Zolang ik heel veel geld maak, dan kan ik machtig worden en een idioot. Ja? We zijn allemaal Mongolen. Ja? Kan zichzelf geen ware vrijheid voorstellen. Ze kunnen het niet eens voorstellen. Ja? Daarom zoeken ze alleen maar om te controleren. Ze willen alleen maar mensen controleren, dingen controleren, dieren controleren. Ja? Ze willen allemaal dieren in hokjes stoppen. Ze kunnen niet eens voorstellen mensen vrij zijn. Dat kunnen ze niet, want ze hebben niet de vermogen ontwikkeld. Ze zijn dood aan één kant van de brein. Ja? En daarom zijn ze ook eigenlijk Mongolen en ze zijn ziek. Deze mensen zijn ziek. Ze zijn psychopaten. Letterlijk. Ze zijn mensen die geen empathie hebben. Ze hebben geen hart. Ze kijken alleen maar naar de linkerkant, logisch, droog. En alles wat je ze vertelt is alle vragen die ze stelt, het lijkt alsof het 1 miljoen waard is. Oké? 1 miljoen euro waard, de vraag. En je kan niet eens een beetje lachen. Oké? En als ik boos word, dan zeg je, dat mag allemaal niet. Hoe kan dat nou? Ja? Je moet boos worden voor dit soort mensen en dit soort gedachtegangen. Want dit zijn de virus die we hebben in onze midden. En ze zijn veel. Ja? We staan in diepe ego-identificatie. Ze denken dat ze dan zo geweldig zijn. Ik ben een dokter en ik ben een PhD. Ja, heel veel succes daarmee, idioot. Ja, je hebt een hele goede, mooie papiertje gekregen die zegt dat je linkerkant dominant bent. Ja, heel veel plezier daarmee. Ik heb die dingen allemaal ook, mensen. Ik ben ook master en bachelor en al die dingen. So, I know what I'm talking about in this regard. Want ik ben ook door het hele proces heen gegaan. En het is alleen maar de linkerkant die ze dan, zeg maar, zogenaamd triggeren. En niet eens genoeg ook nog. Ja? En hij accepteert en verstrekt de geïnstitutionaliseerde geloofssystemen die de voortgang van bewustzijn tegenhouden. Ze versterken het. Ja? Alle instituten van de regeringen. Volledig onverschillig. Ja, voor het lijden van anderen. They don't care. Mensen in China, mensen in India, they don't care. They don't care. Wakker zijn betekent weten dat er zowel spirituele als fysieke realiteiten zijn en geen van beide voorrang heeft boven een ander. En dit is iets dat ik jou wil gaan laten begrijpen. Want heel veel mensen in de New Age beweging ook, die zweven alleen maar, het geest, we moeten het geest. En het zweeft te veel. Ja, het zweverige gedrag. Ik kan van kotsen. Kom mijn strot eruit. Ja? Geest is niet superieur aan materie. En materie is ook niet superieur aan geest. Het is dan zeg maar één en hetzelfde. Het is de één
in alles en alles in één. Ja? Ja, op het ultieme niveau van werkelijkheid is materie een illusie. Dat is wat de boeddhisten ook altijd zeggen. Ja? Maar de ervaring is echt. Ja? Ik zeg altijd, als jij mij vraagt, is de materie een illusie? Zeg ik tegen jou, nee, niet voor ons. Ja? En ja, voor de creator. Dit is zijn illusie. Het is zijn droom. Niet van ons. Onze dromen die krijgen wij, zie je, met je voeten op de grond, mensen. Onze dromen die krijg je wanneer jij slaapt. Oké? Dus wat hier gebeurt is belangrijk. We gaan niet wachten dat op het moment dat we doodgaan, dat we naar de hemel gaan. Dit is dat je dan gewoon zomaar, ja, moet je je voorstellen. Als je naar de hemel gaat en als je voor de deur staat voor de hemel, dan zeggen ze, ja, je was niet goed genoeg voor de hemel en je was ook niet goed genoeg voor de hel. Waar gaan we je stoppen dan? Waar ga je naartoe? Zeg maar eventjes. Wie kan die antwoord geven? Geef me de antwoord. Laten we kijken wat voor antwoord ik krijg. Dus als ik naar de hemel ga, of als ik dood ben, dat ik niet genoeg ben voor de hemel, maar ook niet goed genoeg ben voor de hel. Waar ga ik naartoe dan? Laat me weten in de comments. Ja? Dus wakker zijn betekent buiten ego-identificatie en ego-gehechtigheid. Dat betekent, ik ben. Heel vaak identificeren we met dit verhaal. Ik ben een dokter, ik ben politie. Ja, daar links beneden heb ik de Curaçaose uniform gedaan. En dan in het midden de Nederlandse versie voor allebei. Voor de hele koninkrijk zou ik zeggen. Ja, en zeg maar rechtsboven zie je daar rechters. Het is dan de ik. Dus noemen ze dat een ego-identificatie. En ego-gehechtigheid. Je bent zo sterk in je rol. Ja, dat je niet eens jezelf de kans geeft om iets nieuws te leren. Want je bent zo geweldig je hebt psychologie gestudeerd. Je bent zo geweldig, ik weet het helemaal. Ja? Die psychologie die je krijgt op school, ja, die hebben de donkere occultisten in elkaar gezet, zodat jij als een idioot daarmee kan rondlopen en propaganderen. Want de echte psychologie, die gaan ze jou niet geven. Ze geven jou net genoeg om te doen wat ze van jou nodig hebben. En zo werkt het in alles wat je leert op school. Oké? Dus het is genoeg om te doen wat ze jou nodig hebben om te doen. En eigenlijk wat ze willen is dat jij je mond dicht houdt en belasting betalen. Dat is wat ze willen. Je mond dicht houdt en belasting betalen. Als je je mond open doet, we gaan censureren. Wakker zijn betekent onderscheidingsvermogen en gezond oordeel uitoefenen. Ja, dat is ook heel belangrijk. Ja, de onderscheidingsvermogen en beoordelingsvermogen te oefenen, door deze te doen, kunnen we een diagnose maken van wat we momenteel verkeerd doen, zodat we tot kennis kunnen komen over hoe we een bepaald probleem kunnen gaan oplossen. Zowel op persoonlijke als op maatschappelijk niveau. Ja. Dat zullen we denk ik nooit weten, Glenn. Uiteindelijk weet niemand hoe de hemel wel eruit ziet en wat er tussenweg is. Ja, voor iedereen zegt van, ja, we weten niet. Dat zullen we nooit weten, want niemand weet hoe de hel en de hemel eruit ziet. En dat klopt, want ze bestaan niet. Ze bestaan niet. Dat is een menselijke constructie van de gedachte. Oké? We creëren hemel en hel op aarde. Dat is wat we doen. Door onze onwetendheid. Door het negeren van natuurwetten. Daarom creëren we hel. Dat zijn we nu aan het creëren. Die kan ophouden. Ja? De enige manier dat we daaruit kunnen komen is bewustzijn. Begrijpen hoe het werkt en beginnen te werken aan jezelf om in harmonie te leven met deze wetten. Ja? Dus hier heb ik een hele mooie tekening gemaakt met helemaal beneden. Zo begint het eigenlijk met kennis vergaren. En de kennis vergaren heeft heel erg te maken met de beschikbare informatie. Daar begint het al. Jouw informatie die je krijgt, als dat foutief is de kennis die je hebt vergaard fundamenteel foutief. En nu gaan we naar boven. Nu moet je gaan begrijpen wat je de informatie gaan begrijpen die je hebt gevonden. Die moet je gaan begrijpen. Want je gaat dan een besluitvormingsproces op gang zetten. Dus het begrip, het rode kubus. Ja? Dus je moet de kennis vergaren. Dan moet je gaan begrijpen wat je hebt vergaard. Dan
wat er gebeurt moet, je zou in principe in wijsheid moeten lopen. Dus actie ondernemen op basis van hetgene die je hebt begrepen. Ja, en dat creëert de resultaat. Dus kennis of ontbreken ervan, begrijpen of het ontbreken ervan, of wijsheid of het ontbreken ervan, creëert dan de resultaat. En de resultaat kan tweedelig zijn. Het kan of orde zijn, of chaos. En ik suggereer nu, we zitten nu in chaos en het kan alleen maar erger worden. Ja? Chaos is nu, omdat het resultaat chaos is, dan weet ik nu al, een klein kind van 4 jaar kan het begrijpen als ik dit uitleg. Ja? Dat op het moment dat je de resultaat, de chaos is dan, ben je niet wijs bezig, maar dan ben je dom bezig. Dus het is niet eens een belediging als ik nu mensen zeg, ze zijn idioten, ze zijn dwazen. Ja? Dus dat is ook de reden waarom de eerste kaart van de tarot een dwaas is. Ja? Want dat is de conditie waarin de mensen nu, de bewustzijn nu, in staat. Op het moment dat je niet begrijpt de natuurwetten. Ja, en een diagnose trouwens komt van van het Griekse woord. En het is 2 woorden, dia en gnosis. En dia betekent compleet. En gnosis betekent natuurlijk kennis. Dus als jij zeg maar een gezonde oordeel maakt en een goed onderscheidingsvermogen ontwikkelt, dan kan je een diagnose maken. Dan kan dan complete kennis kan je dan krijgen van iets. En als je dat hebt, dan krijg je dan de mogelijkheid om iets dat je fout hebt gedaan te verbeteren. Oké? Dus dit zijn dingen het zijn dingen die concreet zijn, to the point. Ik zweef niet met deze informatie. We kunnen wel gaan zweven als jullie dat willen, maar ik wil liever de waarheid vertellen en jou aan het huilen krijgen, zoals Paulo Coelho zegt, of liegen en zweverige dingen verkopen en jou laten lachen. Ja? Deze gaat heel diep, maar laat naar de weg, maar je moet wel bewust zijn. Deze gaat heel diep, maar laat de divine licht je leiden naar het weg. Maar je moet wel bewust zijn. Ja. Ja. Nou, de divine licht zijn die 3 stappen. Dat is toch het mooie van het verhaal. Dit is de weg. Dit is de weg naar de wijsheid. Kennis, begrip en wijsheid. Dit is letterlijk de weg daarna. En wijsheid is ook actie trouwens. Het is niet een passief iets. Het is letterlijk begrijpen. Dus wat ik eigenlijk ook wil zeggen is, ook al heb je al deze kennis, daarom geef ik die kennis ook gratis. En gewoon voor niks. De reden is, het is goud waard. Dat sowieso. Want het kan jouw leven daadwerkelijk fundamenteel veranderen als je het op de juiste manier toepast. En dat noemen we wijsheid. En dat zie je ook op basis van de resultaten. Dus op basis van de resultaten zie je hoe de mens denkt. Dus het is niet moeilijk. Het is echt niet moeilijk. Eenmaal je dit begrijpt, het is echt niet moeilijk. Ja? Wakker zijn betekent mentaal vrij zijn van alle valse religies. En dit zijn de valse religies trouwens. Politiek, dus de regering, is religie. Want ze moet nou geloven dat ze het goed doen, dit keer. Weer. Maar ze gaan je weer slaaf maken. Hetzelfde verhaal. In ieder geval, religie. En dan heb je New Age. Dat is dan, wanneer ze dan tegen jou vertellen, ga maar lekker mediteren en niks doen. Dat noemen we New Age. Dit is een New Age onzin. Dan heb je beneden wetenschap. Deze wetenschap is betaalde wetenschap. Dus ze hebben een theorie bedacht en alles wat ze dan zeg maar uitvinden, proberen ze binnen die theorie te stoppen. Dat is een beetje wat we nu hebben. Ja, obviously niet alles, maar in het algemeen, je kan dit wel veilig stellen dat gebeurt. Ja, en dan helemaal rechts beneden heb je dan al die grote religies, maar alle soorten religies, niet alleen maar die grote, maar ook die kleintjes. Oké? En ik wil toch wel eventjes iets vertellen over religie. Religie komt van het Latijns woord religare. Voor de Papiamenstaligen begrijpen dit. Daaruit komt het woord regla. Van regelen. Ja? Dat is het woord. In de Papiamento zeg je regla. Dus het is regelen. Het is controleren. Ja? Zoals ik begrepen heb, als je ziel je lichaam heeft verlaten, ga je bij de groep van de zielen die dezelfde zijn waar je wijsheden hebt vergaard. Dus je gaat het licht in of elders. Ja. Nou,
ik ga je eerlijk zeggen, Anna, ik durf niet eens zo ver te gaan. Heel eerlijk gezegd. Want ik weet niet wat er gaat gebeuren. Ik herinner me niet. Laten we het even zo zeggen. En waarschijnlijk is het ook voor een reden. En gelukkig ook, want waarschijnlijk als ik dan erachter kom, dan zou ik dit werk niet eens willen doen meer. Want ik ben soms heb ik het gevoel al dat ik dit zo vaak heb gedaan. Dat ik het gevoel, ik weet het. Dat ik het zo vaak heb gedaan. Maar er zijn heel veel gaten nog in mijn gedachtegang. Een keertje heeft Rita mij gevraagd van, ben je gereïncarneerd? Heb ik niet echt te veel erover gelaten. Omdat ik niet wil dat mensen daarop gaan focussen. Ik wil dat je meer gaat focussen over de informatie die ik breng. Want daar gaat het om. Niet de persoon, Glenn. Want ik ben ook een mens. Ik doe ook fouten. Oké? Dus, maar het woord van de Latijnse woord van religie is religare. En het betekent uiteindelijk terugbinden. Dus weerhouden om vooruit te gaan. Dit zijn allemaal gevangenissen voor het bewustzijn. Ja? Dus terughouden van voorwaartse beweging, tegenwerken van vooruitgang of binden. Je bindt iemand. Dit is wat eigenlijk religie betekent. Dus oppassen met wat je gelooft en dat soort dingen. Want het weerhoudt je om vooruit te gaan. Dit is het probleem. We geloven te veel in dit soort. En de grote meester van ze allemaal is het geld natuurlijk. Hè? Het zit in het midden. Dat is de grootste van. Daarom is er ook in de Bijbel ergens staat geschreven dat je kan geen twee meesters hebben. Want anders dien je de andere en de andere laat je dan zeg maar zitten. Dus je kan niet de creator lief hebben en ook geld lief hebben. Dat is een beetje het idee. Dus wakker zijn betekent weten dat kennis niet negatief of slecht is. En dat opzettelijke negeren van de werkelijkheid altijd negatieve gevolgen heeft. Nou, wat gebeurt er als jij zo bent? Net als die apen. Ik zeg, de meeste christenen zijn zo. De meeste mensen die rondlopen op aarde zijn zo. Ja? De meeste religieuze mensen zijn zo. De meeste mensen die in de New Age beweging zitten zijn zo. Ja? Want ze hebben jou geleerd in de New Age beweging. Focus niet op het negatieve. Focus niet daarin. Nee. Want dan krijg je meer. Nou, het is andersom hoor. Dus als je het negeert, krijg je meer van. Ja? Dus je moet niet zeggen, ik hoor niks, ik zeg niks en ik zie ook niks. Ja? Want dan ga je eigenlijk bijna zeker tegen de natuurwet in. En dus dan creëer je meer karma voor jezelf. Dus je moet het gaan begrijpen wat je aan het doen bent. En op basis daarvan de juiste actie besluiten om te doen. Wakker zijn betekent de oorzakelijke factoren kennen die er hebben geleid tot het huidige menselijke conditie. En daarom de oplossing kennen om deze ten goede te veranderen. Zit er dan helemaal geen waarheid, kennis van natuurwetten en religie zoals in de islam? Dat is een goede vraag. Dankjewel voor die vraag, Eva. Er zijn de religies die hebben in het algemeen heel veel waarheden, maar ze zijn verborgen weer. Ze zijn verborgen, ze zijn wel daar, maar ze zijn verborgen. Het christendom, ik ben zelf in het christendom opgegroeid. Dus heel veel van mijn occulte kennis is heel duidelijk en wordt heel duidelijk en heel erg begrijpelijk op het moment dat ik dan de ware betekenis erachter komt. Dan zeg ik, oké, dan komt het licht, aha. Ja? Dus je kan zelfs satanist zijn en nog steeds op het moment dat je dan de echte, dus een donkere occultist zijn zelfs. En dan op het moment dat je dan de ware betekenis achter die symbolen gaat onderzoeken, dan kom je ook van, aha, dus eigenlijk mag niet uit, je kan links of, ze noemen dat de rechterhandspat en de linkerhandspat. Dus je kan allebei doen, maar het beste is in het midden, dus ze noemen dat de middenpad, de pad van de zon, of de pad van de zoon van God. De pad van het snelste, die je snelste bij de creator brengt. Dat is dan zeg maar een beetje ook wat de christendom erover gaat. Ja, dit figuur van Jezus. Dus eigenlijk wat ze zeggen is van als jij Christus wordt, zelf Christus wordt, niet wachten op een Christusfiguur, als je zelf Christus wordt, als je zelf de Christ consciousness krijgt, dat is de snelste weg naar je creator toe. Dit heeft niks mee te maken met religies. Mensen hebben regels gemaakt, maar het universum is geen regel. Klopt. Ja, dat is het. De universum ze noemen dat universele wetten. Ik noem ze dat ook universele wetten.
Andere mensen kunnen ze Gods wetten noemen. Ik heb helemaal geen probleem met die bewoordingen. Alleen, zolang men begrijpt dat het niet menselijk, niet door de mens gemaakt zijn. Dat is de essentie van dit boodschap. De niet door de mens gemaakte wetten, die kunnen we niet omheen. Die creëren onze realiteit. Ja? Dus onze taak is, onze missie zelf, is om deze te begrijpen en de stem zijn voor waarheid en dan vervolgens ook handelen volgens en in harmonie met deze wetten. Want die zijn er gewoon. Die zijn er. En die zijn hier. En op het moment dat we dat beginnen te doen, collectief, dan gaan hun ons helpen allerlei soorten technologieën te genereren, allerlei soorten van alles te genereren om ons leven beter te maken. Maar de conditie is eerst moreel worden. Dat is de conditie. Dat is dan de prijs die iedereen moet gaan betalen. Ja, die ik nu al aan het betalen ben. Ja, dus dat is. Dus de oorzaak en gevolg is hetgene wat heel veel mensen niet begrijpen. En elke oorzaak heeft een gevolg en elke gevolg heeft een oorzaak. Ja? Men noemt dat in de wetenschap of in natuur. Isaac Newton heeft het actie-reactie genoemd. Dit is hetzelfde. Ja? Alles gebeurt volgens de wet. Kans, zoals je dan kans of geluk hebt, is een naam voor wet die nog niet is ontdekt. Dus jij begrijpt het nog steeds niet. Ja? Als je zegt van, oh, het is toevallig, of ik heb geluk. Dat soort bewoordingen zijn alleen maar een naam om te zeggen dat de wet nog niet bekend is bij jou. Oké? Dus ook als we praten over wonderen en al die dingen die dan onder heel veel religies geloofd worden. Er zijn natuurwetten die men nog niet begrijpt. Zo simpel is dat. Aha, zeg even. Dus zelfs de kerk of de moskee doet aan occultisme. Ja. Als je het bekijkt in de terminologie dat ze dan de daadwerkelijke kennis niet naar voren brengen. Maar heel vaak weten ze niet eens. Hè? Ik bedoel, heel veel pastoren, als ik met ze praat, ze weten niet eens. Ze doen het gewoon en omdat ze denken dat dat goed is. En ze hebben wel goede intenties, de meeste, maar goede intenties die ons nog meer in de shit brengen. Dus dan ben je net zo goed creator van deze shitzooi waarin we zitten. Ja? Het probleem met het oorzaak en gevolg is dat wij als mensen niet begrijpen dat het gescheiden wordt door tijd en ruimte. Dus we doen iets vandaag en pas na 2 dagen of 3 dagen of zelfs soms een jaar krijgen we dan de oorzaken daarvan. En bijvoorbeeld nu, iedereen ging prikken. Ik ga gewoon vrij uitpraten. Iedereen ging prikken als een idioot. Ja? En zonder te weten, wat gaat gebeuren over 10 jaar? Wat gaat gebeuren over 5 jaar? Wat gaat gebeuren over 2 jaar? Wat gaat gebeuren dit jaar? Ja? Dus we weten het niet. Ja? Dus dat is dan oorzaak en gevolg. En ik weet zeker, als het over 10 jaar, dat mensen opeens spontaan Mongool worden, ja, omdat ze geprikt hebben 10 jaar geleden, dan gaan ze andere oorzaken bedenken. Oh, het komt misschien omdat ik broccoli heb gegeten. Ja, want de groenten hebben altijd een schuld. Omdat ik een beetje een stukje mango heb gegeten. Daarom ben ik Mongool. Ja, dat soort dingen geloven we wel. Ja, dat soort dingen gaan we erachter natuurlijk. Het is belachelijk gewoon. Ik lag me helemaal kapot. En geloof me, de donkere occultisten gaan helemaal stuk. Want een van mijn leerkrachten, en dat is ook het trieste van het verhaal. Ik moet de waarheid uiteindelijk, de kennis leren kennen. Niet door mijn eigen ouders of door mijn pastoren. Ik moest het leren van donkere occultisten. Ja? En eigenlijk zou ik kunnen kiezen van wil ik het gebruiken om mensen te controleren? Of wil ik het gebruiken om mensen vrij te maken? Nou, ik ben het een beetje zat met dit hele slavensysteem hier. Dus daarom heb ik besloten om deze manier verder te gaan. Maar anders was ik dan ook gewoon daar en dan gewoon hartstikke aan het lachen. En dan ook lachen aan de politie, want die werken voor hun. Ja? Die zijn zeg maar ze noemen de politie hun honden. Ja? Dat is de naam. Als je politie bent en je kijkt naar dit programma, dat is je naam. Je bent een hond van hun. Ja? Dus in ieder geval, wakker zijn betekent begrijpen en leven in harmonie met natuurwet. Dat had ik net erover gehad. Ja? Wat is de natuurwet? Natuurwet is het geheel
van universele, niet door mens gemaakt, bindend en onveranderlijk voorwaarden die fungeren als de heersende dynamiek voor het gevolgen van het gedrag van wezens die over het vermogen beschikken tot holistische intelligentie. Dat kunnen wij. Dus het geldt niet voor dieren. Heel vaak zeggen, maar het is toch maar met dieren. Ja, Mongool. Het geldt niet voor dieren, want dieren hebben niet de capaciteit holistisch te denken. En holistisch denken betekent met emoties en logica samen bij elkaar gehuwd, de alchemische huwelijk noemen ze dat. Ja? De logica en het gevoel bij elkaar brengen. Tot één, holistisch nadenken. Ja? Dat kunnen dieren niet. Dus het geldt niet voor hun. Op het moment dat je dat wel kan, dat je dan het verschil tussen goed en kwaad kan begrijpen, dan komt natuurwet jouw ass helemaal tegen je kont schoppen. Dus dan kom je er onderuit, jongen. Wat betekent in harmonie leven met natuurwetten weer? Handelen in overeenstemming met de natuurwet betekent het uitoefenen van geweten. Of moedwillig moreel juist gedrag verkiezen boven moreel verkeerde gedrag verkiezen. Zodra het verschil duidelijk is, begrepen. Het is het probleem. Mensen begrijpen dat niet. Wanneer een gedrag moreel is en een gedrag niet moreel is. Dat is het probleem. Daarom zitten we in het probleem gedonder die we nu zitten. Dus ik ga eventjes uitleggen hoe het werkt. Want, en dit doen de donkere occultisten. Ze gaan jou in de kolom zitten van angst. Daar gaan ze je zetten. Daar willen ze je al continu hebben. Dat is dan jouw modus operandi. Zoals ze het zeggen, heel netjes. Je modus operandi. Ze bestormen je met, als je dit niet doet, dan ga je dood. Als je dat niet doet, dan als je dat niet doet, oh, oppassen. Het kan niet. Ja, wat ga je doen? Je gaat angst. Dat is de generatieve kracht, dat is de polariteit. Ja, een van de wetten van de natuur, een van de natuurwetten is dat alles heeft een polariteit. Het heeft altijd twee kanten. Het zijn een paradox eigenlijk, met twee polen. Alles is uit twee polen. Het bestaat uit twee polen. Dus dan kan je, wat jij doet in het leven, in het algemeen, alles wat je doet, maakt niet uit. Begint op basis van twee dingen. Of één van de tweeën. Of handel je uit liefde, of handel je uit angst. En kijk wat er gebeurt. Als het met angst gebeurt, dan ga je, de eerste expressie is negeren. Dat is de eerste expressie. Je negeert de waarheid. Je zet hem aan de kant. Kan me niks schelen, maar wat ik hoor, dat ze mij hebben verteld, dat geloof ik. Ja? Wat gebeurt er? Dus een weigering van de waarheid eigenlijk. Dat is wat er gebeurt. Ja? Uit angst. Je weigert de waarheid, je kijkt niet eens naar. Wat krijg je daarna? Verwarring. Omdat je hoofd, je gedachten, je emotie en je actie, die zijn niet in lijn. Ja? Die zijn niet in lijn, want je denkt iets, maar je voelt iets anders. Ja? En dan je voelt ook nog eens een keertje iets anders uit. Dan krijg je wat ik noem dan interne anarchie. Anarchie is niet slecht. Dat betekent alleen maar zonder regeerders. Niet zonder regels, zonder regeerders. Ja? Maar in dit geval is het wel op een negatieve manier. Want intern word je helemaal in de war. Je creëert dan een soort chaos eigenlijk. Ja? En een externe expressie is controle. Je wil controle hebben over andere dingen, andere mensen. Kijk nou nu liefde. Liefde, op het moment dat liefde is als je generatieve kracht, dan ga je op zoek naar waarheid, naar kennis. Ja? Je bent zoekende, net als de tarot het zoekende hermiet. Dat is wat er gebeurt. Je gaat naar de waarheid zoeken. Dat gebeurt intern, creëer je dan wat ik noem dan een interne monarchie. Want je gaat dan koning zijn over jezelf. Dus als in het occulte praten ze over koningschap, bedoelen ze in de positieve zin regeren, jezelf regeren. En omdat je jezelf regeert, genereer je externe expressie, is externe anarchie. Dat betekent, je hebt geen regeerders nodig boven je hoofd om te vertellen wat je moet doen, maar jij bent in staat om holistisch te denken en volgens de natuurwet te handelen. Dat is het. Zo is het. Niks moeilijks aan. En dan creëer je orde of wat we noemen goed. En aan de andere kant creëer je chaos of wat we noemen kwaad. Daar zitten we nu. In chaos en kwaad. Er is niet een ander woord voor. Ja? We hebben nog steeds corruptie. Nog steeds hongersnood.
Ja? En denk niet van, oh, als ik eventjes help hier met een beetje eten, dat de conditie verandert. Nee, het verandert alleen maar als mensen bewust worden en al deze gevangenisinstituten weggehaald worden. Ze moeten ontmanteld worden. Dat is de oplossing. Maar we zijn zo bang hiervoor. Heel bang. Daar gaat het om. Dus als je dan twijfelt, wanneer je dan in harmonie bent met de natuurwet, zeg ik altijd, als je twijfelt of een handeling in overeenstemming is met de natuurwet, visualiseer dan het scenario van een wereld met slechts 2 mensen. Want als het voor 2 mensen niet geldt, geldt het ook niet voor de minderheid. Daar gaat het om. En dit is perfect. Het is een hele leuke oefening ook. Leuke oefening. Ja? Dus op het moment dat je zegt van, ik ga iets doen. Oké, laat me even voorstellen. Met 2 mensen mag ik dit gedrag vertonen. Als het met 2 mensen niet kan, dan mag het ook niet met z'n allen. Dus, als jij niet de buren jou laat stelen in je huis, ja? Als je dat niet toestaat, als je niet toestaat dat hij binnenkomt en je televisie meeneemt, waarom sta je toe dan dat de regering in jouw zak komt en je geld meeneemt? Ja? Principieel hetzelfde. Natuurwet is hetzelfde, zeg maar, oorzakelijk en dezelfde gevolgen van de oorzaak. Want je steelt, dus als je steelt is immoreel en immoraliteit, wat zaai je, wat oost je? Immoraliteit. Je zaait immoraliteit, je oost immoraliteit. Je kan niks anders oosten als jij iets zaait, immoraliteit zaait. Je kan niks anders oosten. Ook niet als je een goede intentie hebt. En zoiets van, ik heb een goede intentie, ga mango planten en ik verwacht zuurzak. Het werkt niet zo. Ja? Omdat ik een goede intentie heb, dan krijg ik zuurzak. Nee, het gaat niet werken. Dus ontmantelen van immoraliteit is de oplossing. Daar ga ik naartoe met jullie. Wakker zijn betekent beide pijlers van verlichtingen kennen en naleven. Het niet-agressie, heilige vrouwelijke principe en het zelfverdediging, heilige mannelijke principe. Dit is iets dat ik wil uitleggen voordat ik verder ga. Kracht en geweld wordt altijd door elkaar gebruikt. Terwijl ze in feite de tegenovergestelde zijn. Ze zijn tegen polariteit, ze zijn tegen polen van elkaar. Ja, kracht gebruiken en geweld gebruiken. Ik ga het nu uitleggen en ik hoop dat begrijpen dat op het moment dat iemand boos is, zoals ik, ja, is het op de juiste manier gebruikt en gekanaliseerd, is het een zegen. Niet eens iets slecht. Kracht is het vermogen om te werken, zeg maar werk te doen of fysiek verandering te veroorzaken. Dus denk een beetje aan energie, macht, actief vermogen. Denk een beetje daarover na. Dat is kracht. Dus met handeling die in overeenstemming is met moraliteit en de natuurwet. Kracht is een handeling die in overeenstemming is met moraliteit en de natuurwet. Omdat het de rechten van een ander niet schendt. Ja? Actie die altijd het recht heeft om te ondernemen. Inclusief verdedigen tegen geweld. En nu gaan we naar geweld. Wat is geweld? De immorele initiatie van fysieke kracht om te dwingen of te beteugelen. Dus, geweld is het initiëren, ja, van een dwanggedrag. Dat is geweld. Dus, belasting betalen is een gewelddadige actie. Begrijp dat. Dus, mensen indirect dwingen om iets in hun lijf te zeggen, is een gewelddadige actie. Zo'n dwangactie is in strijd met moraliteit en de natuurwet, omdat het schending van de rechten van een ander inhoudt. Actie die nooit het recht heeft om te ondernemen. Dus ik mag kracht gebruiken om geweld tegen te houden. Dit is wat ik bedoel. Het niet-agressie van de heilige vrouwelijke principe. Dus ik ben een duifie. Als het komt in termen van geweld. Dus ik doe niemand niks kwaad. Op het moment dat mensen mij kwaad beginnen, zeg maar, in mijn lichaam komen of whatever, dan hebben ze geen rechten op. Dan gebruik ik de mannelijke gedeelte van het verhaal. Want je moet allebei hebben. Niet vergeten, je moet de seal of Salomon, de zegel van Salomon, je moet een eenheid vormen. Je moet compleet zijn, holistisch zijn. Dat is links en rechts tegelijkertijd. Dan krijg je dan de seal of Salomon. Dat is ook een beetje de ketting die je hier ziet. Ja? Dat is een zegel.
de totaliteit, bij elkaar komen van de masculine en de feministische gedeelte van elk persoon. Ja? Dus de vrouwelijke principe zegt, doe niet aan geweld. Dus begin nooit een fysieke en ook niet een geestelijke dwangactie. Begin dat niet. Ja? En de masculine, dat is dan de mannelijke gedeelte, de mannelijke principe, is het principe van zelfverdediging. Wezens hebben de inherente recht om kracht te gebruiken om zichzelf te verdedigen tegen geweld, ja, dat op hen wordt uitgevoerd. Dus, defensieve kracht is geen geweld. Ja, het is een recht. Ja? Ja, Anna zegt, niet iedereen is met gezonde verstand geboren, maar denken zelf dat ze het goede zijn. Ja, dat klopt. Daarom moeten we deze mensen dit soort dingen uitleggen, uiteindelijk ook, Anna. Daarom, deze kennis die wordt aan jullie gegeven. Mijn hoop is dat jullie ook verder vertellen. Want als je het verder vertelt, dan begint de bewustzijn van de mensheid, die gaat omhoog. Ja? Dit soort concepten moet je gaan begrijpen. Wakker zijn betekent weten dat het concept van autoriteit inherent onwettig is, omdat het gebaseerd is op dwang, dat ik net verteld heb, en geweld. En dat regering niets anders is dan een eufemisme voor slavernij. Nou, laten we eventjes heel snel. We gaan de natuurwet vergelijken met de mensenwet. De natuurwet is gebaseerd op principes en waarheden. Dus het is eigen aan de schepping. Dus je kan niks doen. Jij hebt geen zeggingschap daarover. Ja? Aan de andere kant, de mensenwet is gebaseerd op dogmatische overtuigingen. Je denkt, het is een breinconstructie. Je denkt de onzinnige dingen die zogenaamd beter gaat maken. En dan, dat is je dogma, dat is iets waar je in gelooft. En dan morgen ga je het weer veranderen ook, als het niet werkt. Ja? Dus aan de natuurwet kan mensen harmoniseren met natuurwetten op het moment dat je begint te begrijpen. Ja? Het is kennis en begrip. Laat je in harmonie leven met natuurwetten. Aan de andere kant, mensen die de mensenwetten gehoorzamen, is omdat ze bang zijn voor straf. Daarom gehoorzamen ze de mensenwet. Ja? Je ziet dat, het is allemaal in angst gegrondigd. Het is niet eens in liefde gegrondigd. Want de meeste mensen, niet allemaal misschien, maar de meeste mensen, 99% van de mensen, die gehoorzamen de mensenwetten omdat ze angstig zijn. 1% gehoorzamen het niet omdat ze uit liefde werken. Zo werkt het. Ja? Als je uit liefde handelt, dan heb je geen probleem met de mensenwet. Ze kunnen maar schrijven op papier. Je kan het zelfs op je fucking hoofd schrijven. I don't care. Ja? Als het niet volgens de natuurwet is, ik ga het niet doen hoor. Ja? Dus je kan maar gewoon blijven dromen. Ja, misschien wordt mijn omgeving, mijn condities, een slavenconditie waarin we al in zitten, dat kan. Maar ik ga het niet doen. Nee, ik zeg wel nee. Ja, het is ook universeel, de natuurwet. Bestaat en is overal in het universum van toepassing, ongeacht je locatie. Mensenwet verschilt per locatie, gebaseerd op de grillen van de wetgevers. Dus dan praat je over morele relativisme. Hier is het moreel, maar daar niet. Daar is het moreel, maar hier niet. Ja? Eeuwig en onveranderlijk. Dat is de natuurwet. Bestaat en is van toepassing, zolang het universum bestaat, bestaat de natuurwet. Ja? Mensenwetten veranderen met de tijd, op basis van de grillen van de wetgevers. Ze zeggen van, oh, vandaag ja en morgen nee. Dus, voor iedereen die dan denkt, oh, ze gaan ons niet meer dwingen voor vaccinatie, oh, wacht wel even. De volgende golf, die komt eraan, ja? En de dwang, die komt eigenlijk subtiel erachter. We zitten al in dat periode, min of meer. Ja? Dus wat betekent dit voor de mensenwetten? Als een bepaalde door de mens gemaakte wet in harmonie is met de natuurwet, dan is het overbodig. Ja? Omdat het een waarheid vermeldt die inherent, reeds bestand en vanzelfsprekend is. Dus je hoeft het niet in een wet voor te schrijven, want het is vanzelfsprekend. Ja? Het is toch vanzelfsprekend dat je mensen niet moet vermoorden. Je hoeft toch niet in een boekje te schrijven zodat je het weet. Ja? Daarom is het zowel, is het irrelevant als onnodig. Het is irrelevant. Je kan het gewoon weggooien. Het is allemaal zoveel werk voor niks eigenlijk. Als een bepaalde door de mens gemaakte wet in strijd is met de natuurwet, dan volgt hier logisch gewijs, ja, dat deze zowel onjuist, dus incorrect is, als immoreel, dus is schadelijk. Of met andere woorden, het is kwaad.
Daarom kan het voor niemand wettig bindend zijn. Denk hierover na. Als je deze programma nog een keer kijkt, ga nog een keer hierover kijken, dit stukje lezen. Denk hierover na, wat ik hier heb geschreven. Het is niet bindend. Mensenwetten die tegen de natuurwet ingaan, is niet bindend. Het kan onmogelijk bindend zijn. En geloof me, als je nee zegt, gaat de hele natuur achter jou staan. Zolang je natuurlijk de andere natuurwetten ook. Die moeten ook gerespecteerd worden. Ja? Het is hetzelfde kutverhaal weer. Het is hetzelfde kutverhaal, van altijd. Vroeger was het autoriteit berust bij één. Nu is het autoriteit berust bij de enkele. Daar heb ik de Nederlandse regering en de Curaçaose regering daar gezet. Ja? Het komt allemaal op neer slavernij. Ja? Links is het de oude wereldorde, zoals in de Bijbel staat. En de rechterkant is de nieuwe wereldorde. Democratie is het is een nieuw tussen aanhalingstekens. Er is niks nieuws aan. Ja? Wereldorde ook tussen aanhalingstekens, want het is geen orde, het is chaos. Ja? Dit is de echte scheiding van de mensheid. Dit is de echte. Niet van, oh, wie is pro-vaccin en tegen vaccin. Oh, wie is pro-gay en tegen gay. Wie is pro iets en tegen iets. Het is allemaal onzin. Ja? Dit is de echte scheiding. Het criterium voor deze scheiding is of een individu al dan niet gelooft in autoriteit en daarom gelooft dat slavernij gelegitimeerd is. Ja? Als Nederlanders echt daadwerkelijk sorry zijn voor slavernij, als ze daadwerkelijk uit hun hart sorry zijn voor de slavernij, dan gaan ze dit verhaal begrijpen. Ja? Dit verhaal moet je begrijpen. Stoppen met controle uitoefenen. Dat is het. Dan ga jij de universum, de natuurwet, je God of de creator laten zien dat je begrijpt van, oh, ik was fout, want daar begint het. En ik ga mijn gedrag vandaag veranderen. Ik ga niet meer handelen in terminologieën van, ik ga jou controleren. Door middel van religie, regering, geld en al die andere onzin. Want dat is het dan juist. Ik weet precies hoe het werkt. Dus mij ga je niet gek maken hoor. Dus dit is de sleutel. Dit is de sleutel. Autoriteit. Wie gelooft erin en wie gelooft niet erin. Ja? En dit is wat mensen zeggen die in regering geloven. Regeringen zijn het briljante idee. Dat we een kleine groep mensen het recht geven om andere mensen te ontvoeren, dus opsluiten, lastig te vallen, te stelen en te doden, zodat we beschermd kunnen worden tegen mensen die andere mensen ontvoeren, lastigvallen, stelen en doden. Denk daarover na. Denk daarover na. Dit is wat wij doen. Wakker zijn betekent erkennen van het cruciale belang van zowel de vrije wil als persoonlijke verantwoordelijkheid. Vrije wil betekent ook persoonlijk verantwoordelijk zijn. We zijn geen baby's meer, geen papa's en mama's kindjes meer. Ja? Het probleem dat we krijgen is dat morele aansprakelijkheid. Dit is het verhaal van de wereld. Dit is wat we hebben. De regeringen en al deze instanties zeggen van, mijn acties hebben niet dit veroorzaakt. Ja? In het midden zie je dat een meisje, een kind, en als dit jou niet boos maakt, dan ben je gebroken. Dan ben je gebroken. Ja? Kijk het meisje daar met het kleine jongetje daar. Ja? En jij zit lekker je ijsje te eten ergens in de dingen. Die dingen moeten stoppen. Wij moeten gaan beginnen deze mensen ook te leren, natuurwetten te leren. Dat is dan een oplossing. En deze instanties ontmantelen, zodat er geen militairen meer die kant op gaan. En dan heb je dan de militairen, de ordevolgers, die zeggen, mijn acties hebben dit niet veroorzaakt. Omdat ik van mijn opdrachtgever dit heb gekregen. En de opdrachtgever zegt, ja, maar ik heb het niet gedaan, jullie hebben het uitgevoerd. Maar weet je wat eigenlijk heel jammer is? En heel jammer is dat karma die komt op degene die het uitvoeren. Er is ook een karmische oorzaak, of laten we zeggen een karmische oordeel voor degene die de opdrachtgevers zijn. Ja, dus de intentie. We noemen dat dan zeg maar de wet van de intentie. Ja, dat hebben ze ook. Maar degene die het meest onder lijden zijn de opdrachtvolgers. Ja, kijk daar, opdrachtvolgers in de Tweede Wereldoorlog. Ik breng dit soort dingen, want ik weet dat in Nederland dit soort dingen gevoelig zijn. Ja, de Duitsers, toen jullie allemaal zeg maar onder de Duitse zeg maar macht binnen 5 dagen zeg maar zijn overheerst. Toen was het van, oh wat erg, bla bla bla. Maar als jullie zelf diezelfde gedrag over andere mensen doen,
Oh, dat kan wel. Karma. Kijk wat gebeurt daar in het rechtse gedeelte. Mensen die doodgaan. Waarom? Omdat het allemaal opordervolgers zijn. En je moet stoppen daarmee. Het moet stoppen. Stoppen en moreel worden. Dat is de oplossing. Ik word boos. En het is natuurlijk de ultieme afstand van persoonlijke verantwoordelijkheid. Wachten, ja, dat een verlosser ons redt voor onszelf. Ja, ik heb wel gezegd, luister, ik heb kinderen, als ze hun kamer vuil maken, wat doe ik? Ik ga het niet opruimen. Ik ga hun het laten opruimen. Hun hebben toch die troep gemaakt? Ik heb het mooi geleverd. Dus jij gaat het oplossen. Dus mijn vrijheid is helaas in de handen van jullie. Dus we hebben nog 10 minuten, mensen. Ik ben bijna klaar. Wakker zijn betekent niet dat je nooit zogenaamde negatieve emotie ervaart. Zoals nu, woede, verdriet, zorgen, frustratie. Dit is iets wat ze dan leren in de New Age onzin. Dit vind ik wel klamzet. Het opdrachtgever zou juist zwaarder berecht moeten worden. De intentie zetten is een creatie tot kwaad. Ja, dat zou je denken. Maar hun zijn degenen die het uitvoeren. Want in principe, en ik begrijp waar je vandaan komt, Farida. Want in principe, eigenlijk, je moet het zo zien. Ik begrijp jouw standpunt. En het is ook een valide standpunt. Maar in principe moet je het zo zien. Ook al denk je slecht, het heeft te maken met de acties. Oké? Het heeft te maken met de acties. En wie is nu de actie aan het ondernemen? Want ik heb ook altijd heel vaak slechte gedachten. Maar wat doe je dan als je slechte gedachten hebt? Je gaat het polariseren. Dit is ze noemen het alchemisch mental alchemy. Mentale alchemie. Dus het veranderen van een slechte gedachte naar iets goeds. Ja? Maar dat gebeurt door wilskracht. Oké? Dus, dus als deze opdrachtgevers iets geven, je moet het veranderen. Jij bent degene die dan de alchemisch proces in je lichaam in werking zet. Je verandert die gedachten en die dingen verander je naar iets goeds. Of je laat het slecht en je voert het uit. Dus jij bent degene die eigenlijk het meeste problemen krijgt met de natuurwet. Dus het onzin van de New Age van gezuiverd worden, dat je al het negatieve weg moet halen, bla bla bla, is allemaal onzin. Allemaal onzin. Verlicht zijn betekent niet dat je op een of andere manier alle negatieve emoties hebt gezuiverd en in een staat van gelukzaligheid en permanente rust verkeert. In feite, als je dit doet, ja, als je dit denkt, ja, is een duidelijk teken dat je nog steeds slaapt. Niet vergeten, Neo slaapt in alle 3 films. En alle 4 slaapt hij nog steeds. Elke keer de hero die slaapt, de held, die slaapt. Ook al weet je een aantal dingen, nog steeds slaap je als je dit soort dingen gelooft. Ja? Wanneer rechtvaardig en gekanaliseerd kan woede een geschenk zijn. Het kan een geschenk zijn, want het vertel je iets dat verkeerd is. Wakker zijn betekent niet het streven van eeuwige gelukzaligheid in een wereld die momenteel gevuld is met lijden en slavernij. Ik heb zo'n hekel aan deze mensen. Die komen van, ja, je moet gelukkig zijn en het negatieve moet je negeren. En dan vervolgens blijven we in onze slavernij in de tussentijd en onrechtigheden. Sorry. Wakker zijn betekent weten wat ware vergeving betekent. Dit is niet vergeven. Heel veel christenen gaan naar de kerk en oh, vergeef me God. Dit is niet vergeven. Je krijgt geen vergeving zo. Ja? Ja? Men moet een oneindig aantal keren opzettelijk wangedrag stoppen. En dit is wat ik bedoel. Ja? Dit is wat ik bedoel. Dit is wat ik bedoel. Niemand die controlesysteem leuk vindt en die zegt sorry, ja, moet je serieus nemen. Niks van sorry. Stop je gedrag. Daar gaat het om. Het gaat niet om je woorden, het gaat om je daden. Ja? Stoppen. Daar gaat het om. Gewoon vergeven is naïviteit. Ja? Dus als je dan zo gewoon vergeeft en samenwerking met de kwaad in het slechtste geval. Wakker zijn betekent het verschil kennen tussen wat niet kan worden veranderd met wat moet worden veranderd. Ik hou van deze kerel zijn gebedje. Nou, ik ben zelf niet zo religieus. Ik ben meer spiritueel dan religieus zelfs. Maar het is wel een hele leuke gebed. Dit is van Reinhold Nijmboer. En hij zegt, God schenk me de sereniteit om de dingen te accepteren die ik niet kan veranderen. En de moed, dat is het woord, moed. Om de dingen te veranderen die ik kan veranderen. En de wijsheid
om het verschil te zien. Ja, dus terwijl slavernij de huidige menselijke conditie is, kan de menselijke conditie worden veranderd. Dat kan. De wetten van de natuur kunnen echter niet worden veranderd. Dus dat kan je niks aan doen, de natuurwetten. Maar wat wel kan, is onze huidige conditie veranderen. Dat kan wel. Ja? Wakker zijn betekent voldoende zorgzaam zijn om actie te ondernemen om positieve verandering aan te brengen. Het gaat niet om passief blijven en alles accepteren zoals het is. Dat is niet wakker zijn. Dan heb je het niet begrepen, het verhaal. Ja, dit is dan het New Age onzin. Keep calm en doe niks. Reageer nergens op. Gewoon observeren, observatie. Het is alleen maar de observatie. De Mongool zegt. Ja, kijk daar, je wordt een skelet tegen die tijd dat je daar zit te wachten op. Dit zijn ook de christenen die wachten op Christus. Sorry. Hier, je zit te wachten op Christus. Je wordt een skelet. Ja? Hier, in het Tibetaanse Chinees boeddhisme staat alles in verbinding met elkaar. Het universum en vervolgens dat alles in het leven is op korte duur. Het blijft niet voor altijd bestaan en het komt tot einde. En alles is gebaseerd op 4 edelwaarheden. Ja, ik kan wel begrijpen. Dit zijn de Oosterse tradities. En niet vergeten, die zijn ook gecorrumpeerd. Niet vergeten, want de Westerse zijn gecorrumpeerd en de Oosterse helemaal. Want die zijn volgens mij nog meer gecorrumpeerd in terminologieën van slavernij. Kijk naar China. Mensen zijn gewoon slaven. Sorry hoor, die dictaturen, dat is echt duidelijk een versie van slavernij. Niks democratisch, niks vrijheid, niks ervan. Ja? En deze mensen geloven in dit soort structuren en daarom zijn ze zo. Ja? Dus alles is in verbinding met elkaar. Maar je moet niet de gifpil slikken dat zegt dat hier niet belangrijk is. Dit is belangrijk. Dit is ook een ervaring. Dit is ook een fase waarin wij zeg maar doorheen gaan. Dit is dus ook belangrijk. Ja? Niet alleen maar je geest. De geest, weet jij over je geest? Niemand weet over hun geest. Niemand ziet hun geest überhaupt. Niemand weet wat gaat gebeuren als je doodgaat. Sommige mensen komen terug, vertellen hun verhaal, maar jij weet het niet. Dat is iets dat hun hebben ervaren. Ja? Dus onze ervaring is nu op deze fysieke wereld. Dus wij moeten niet gaan zitten zweven. Daarom zeg ik de stellere man. Je voeten op aarde, je hoofd in de hemelen. Je hoofd in de natuurwet. Begrijpen, deze wetten zijn belangrijk. Want mensen begrijpen niet, deze wetten, die zijn alleen maar, die zijn onze leerkracht. Zo moet je het zien. Ze vertellen ons wat we moeten doen, zodat wij kunnen evolutioneren in bewustzijn. Ja, zodat we als goden kunnen worden, kan je zeggen. Ja, ik heb geen andere woord nu daarvoor, dus ga mij niet verkeerd begrijpen dat je dan, je denkt dat we goden zijn. Nee, ik denk wel dat we een type co-creator zijn, wel, dat wel. Door het maken van onze keuzes, want wij hebben dit gecreëerd. Wakker zijn betekent weten dat verlichting niet alleen gaat over jezelf veranderen, ongeacht wat er met anderen gebeurt. Het gaat erom actief betrokken te zijn bij het ontwakkingsproces van anderen. Dit is wat ik noem de ware grote werk. Dat is de reden waarom mijn website heet The Great Work Experience. Dit is het grote werk. Naarmate ik aan mezelf werk, geef ik anderen ook de informatie, zodat hun ook aan hunzelf kunnen werken en vervolgens ook hogere bewustzijn kunnen gaan bereiken. Dus dat is wat ik doe. Ik deel die informatie. Dat is ook wat je moet doen. Dus het doel van ontwaken is het einde te maken aan de mentale, want het is de interne heerschappij. Dus die moet vrij zijn van slavernij. En de externe heerschappij moet ook vrij zijn van slavernij. Sorry. Oké? Dus het einde maken van mentale en fysieke slavernij. Vroeger hadden we fysiek, nu hebben we mentaal. Dus het moet eigenlijk beide vrij zijn. Het moet compleet vrij zijn. Wakker zijn staat niet gelijk aan perfectie. Het gaat er eerder om dat je je uiterste best doet in de moeilijkste omstandigheden. Ja? Nu is het heel moeilijk. Op dit moment. Ja? Dit is de laatste sheet ook trouwens. Dus het is niet de perfectie. We willen niet de perfectie bereiken. Ja? Dat is niet het doel. Ik zeg altijd, doe iets goeds en verbeter naarmate je dan verder gaat. Verbeter naarmate je verder gaat. Dus dat is daadwerkelijk wakker worden. Ik hoop dat jullie hier iets hebben meegekregen. Want hoe meer wakker jij bent, hoe meer wakker de wereld is. Het begint bij jezelf. En het begint met het delen van deze informatie ook.
Dus ik vraag jullie ook heel graag om dit show te delen met zoveel mogelijke mensen die je kan maar bedenken. Want het start dan het proces van vrijheid. Want heel vaak vragen ze mensen, maar hoe kan ik dan vrij zijn in de huidige condities? Eigenlijk kan je dat niet. Maar je moet wel een exitplan hebben. Dus je moet denken, creativiteit hebben om een exit. Want vorige week, tot 2 weken geleden, heeft Farida mij ook gevraagd, maar hoe doe je dat? Dus ik ging heel snel door de presentatie heen, want ik wil al deze informatie heel graag naar buiten brengen. En ik ga wel de shows die in het vervolg komen, er komen antwoorden. Ja, er komen antwoorden, maar voor nu zeg ik, je moet je creativiteit echt gaan gebruiken. Want het kan niet anders. Want je wordt overal word je tegengewerkt. En Jezus is door de Romeinen blank gemaakt, maar je Jood is niet echt. Ja, klopt. Ja, dat is ook weer een soort discussie, maar ik vind het niet eens belangrijk. Het is ook wel iets dat ze dat inderdaad hebben gedaan. En het werkt ook psychisch voor de christenen trouwens. En vooral voor de zwarte christenen. Want dan zien ze de blanke kleur als de ultieme schoonheid en als de ultieme verlichting. Terwijl heel vaak, in mijn ervaring in ieder geval, het andersom is. Er zijn meer draconisch soms en meer linker hersenhelft dominante mensen dan... En eigenlijk kan je hetzelfde zeggen voor de andere delen van het koninkrijk, maar andersom. Dus dat ze dan heel erg rechtsdenkend dominant zijn. Zeg maar rechter hersenhelft dominant zijn. Heel emotioneel en ook heel erg creatief. Mensen zijn best wel creatief. Maar het is het enige wat ze zijn ook. Want ze kunnen niet eens nadenken. Dus ik hou het hierbij. Mensen, dankjewel voor jullie tijd. Ik hoop dat ik alles heb behandeld. Alle vragen heb behandeld die voorbij zijn gegaan. Ja? Uiteindelijk gaat het erom dat je jezelf in de spiegel moet kijken. Oké? En start het proces. Start het proces bij jezelf. Ja? Want laat me je vertellen. Het beginnen aan het proces zelf maakt dat de universum best wel blij wordt met jou. Oké? Persoonlijke ervaring. Goed. Volgende week hebben we een gastspreker, Mario West. We gaan het weer hebben over dit soort onderwerpen. Dus niet vergeten. Kom volgende week op dezelfde tijd. En ik zie jullie volgende week. Bedankt voor voor het luisteren, mensen. Tot volgende week. We zien elkaar weer. Doei doei.